Weegschaal, welkom bij jullie reading voor het resterende gedeelte van de maand september 2024. Dit is een reading voor iedereen die weegschaal in zijn zon, maan of ascendant heeft of een andere plaatsing. En weegschaal, we gaan kijken welke boodschappen er nog voor jullie uit mogen komen voor deze resterende week. Ik ga beginnen met de helende engelen. Neem alleen datgene mee wat resoneert, laat de rest los. Weegschaal, we hebben de kaart loslaten. Kaart nummer 29, vereenvoudigd nummer 11. Meestergetal. En ik ga de boodschappen er voor jullie bij nemen. Weegschaal. Laat datgene los wat je het liefste wilt. We willen veel, we wensen veel en we hebben veel nodig. Het toverwoord is loslaten. We denken zelden aan wat we werkelijk nodig hebben. Een juiste voorstelling van hetgeen we graag zouden willen hebben of van hetgeen we anders zouden willen, zet zich in ons vast en laat ons nauwelijks meer los. De helende engelen zijn altijd bereid ons spiritueel te ondersteunen, maar het zou aanmatigend zijn om de engelen steeds te confronteren met ik wil. Het wordt tijd ons weer te richten op uw wil geschieden. En dan is het geluk dichterbij dan we denken. Ja, jullie eerste boodschap weegschaal. Ik zag tijdens het voorschudden van de kaarten al heel veel kaarten die te maken kunnen hebben met loslaten. Of in ieder geval, je bent er over aan nadenken om iets los te laten. Je staat misschien op een soort van kruispunt. Om je energie terug te trekken. Je bent nadenken over waar wil ik aan geven. Je wil daar juiste beslissingen in maken. En het heeft ook allemaal te maken met je eigen stabiliteit. Met de munten 4. En met die munten 4 zie ik ook dat de huidige situatie eigenlijk vrij stabiel is voor je weegschaal. Maar dit is toch een kaart van ja, je energie voor je houden. Heel wijze beslissingen maken als het gaat om ja, waar geef ik aan, waar besteed ik mijn tijd aan, waar gaat mijn aandacht naartoe, waar wil ik in investeren, op financieel gebied misschien. Ja, je hebt daar een soort van conflict. Een innerlijk conflict weegschaal. Universum, wat mogen we ontvangen voor sterrenbeeld weegschaal? Voor het resterende gedeelte van de maand september, dank u wel, voor weegschaal. Nog één kaart voor sterrenbeeld weegschaal. Ja, voor de maand september. Oeh. Kijk, we hebben de ridder van staven, boogschutterenergie. Je kunt te maken hebben met een boogschutter. We hebben jullie eigen energie, de koningin. Van zwaarden. En dat is jullie eigen energie. Tweeling weegschaal. Waterman. Dus je bent heel logisch aan het denken. Je hebt je emotioneel wat teruggetrokken. En er kan wat boosheid onder zitten. Er kunnen dingen gebeurd zijn. Ervaringen. Je kunt te maken hebben met iemand die wat jonger is. Met die ridder van staven. Het kan een vuurteken zijn. Een ridder van staven is iemand die heel charmant is, avontuurlijk. Iemand om een hele leuke tijd mee te hebben. Heel gedreven, gepassioneerd. Maar de schaduwzijde van die ridder van staven kan ook zijn iemand waar je niet op kan bouwen. Iemand die zich niet kan vastleggen. Iemand die echt een vrijheid, blijheid. Kijk, we hebben de kelken 5. Een bepaalde situatie waar je aan bent blijven vasthouden. Waar wat nog steeds in je hoofd zit, een gemiste kans, spijtgevoelens hebben over keuzes die gemaakt zijn, iets is niet gelopen zoals je graag gewild had, iets is teleurstellend. En dan hebben we de magier onder op het dek, tweelingenergie en maagdenergie. En dit is, wat wil ik voor mezelf creëren? Waar ga ik me op focussen? Datgene waar je focus naar uitgaat, dat is ook hetgene wat je manifesteert. De magier maakt zijn dromen, zijn wensen werkelijkheid. Doet alles daarvoor, gebruikt al zijn middelen die hij heeft. Alles wat binnen handbereik is om de hemel op aarde te brengen. Dus die verlangens die je hebt, die wensen die je hebt, echt in je leven te integreren, als het ware, te creëren. Dit is ook een hele goede tijd om te manifesteren voor jullie weegschaal. Dus ben je heel erg bewust van waar focus je je op, waar gaan je gedachten naartoe? Want ook onbewust kun je dingen aantrekken doordat je over dingen nadenkt. En met die kelken 5 ben je gefocust op datgene wat er
teleurstellend is geweest. Of datgene wat je omlaag brengt in je energie. De teleurstellingen, de pijn, het verdriet. En het is belangrijk om met die ridder van staven positief te zijn. Dit is iemand die heel optimistisch is, positief, een nieuw avontuur aangaat, ervan uitgaat, alles komt goed. Kijk, maar er is iets waar je over aan het nadenken bent, met de kluizenaar en de staven 5, een soort van innerlijk conflict of extern conflict. Het kunnen ook conflicten zijn met anderen. Uitdagingen, obstakels die er op je pad komen, waarover je aan het denken bent van hoe ga ik hiermee om? Het kan ook met je financiële situatie te maken hebben, weegschaal. Want we hebben ook het Rad van Fortuin onder op het dek. Dus sowieso gaat er in deze komende week, of ja, voor de een kan het wat langer doorwerken, een positieve verandering komen. Er gaat beweging komen met het Rad van Fortuin. In de juiste timing, als het ware. En dit is iets wat voorbestemd is. Het is het lot komt wanneer het moet komen met het Rad van Fortuin. Een plotseling financieel voordeel. Of een financiële meevaller die je zult krijgen. Maar ook in andere situaties waarin je ja, het gevoel hebt een gemiste kans, spijt ergens van hebt. Of teleurgesteld bent in een persoon wellicht. Gaat er positieve verandering plaatsvinden. En weer die magier. Ik heb ook het gevoel dat je gewoon duidelijkheid gaat krijgen in wat is het wat ik wil manifesteren? Wat is het wat ik wil gaan creëren? Je gaat daar logisch over nadenken. En niet meer je zozeer laten beïnvloeden door alle emoties. Want dat is wat je ja, omlaag brengt eigenlijk. Wat je weer down maakt. Wat een soort van gevoel van depressie teweeg brengt. Maar ik zie je dus echt vol goede moed, heel gemotiveerd, heel enthousiast ergens over zijn. En echt aan het einde van die maand september, begin oktober. Waarom ligt hier de magier? Voor weegschaal. De magier. De zwaarde 5. Ja, en die zwaarde 5 kan ook een kaart zijn van een verlies. Wat je geleden hebt. Ook weer, ja, ik heb in het verleden keuzes gemaakt met het oordeel. Die ik eigenlijk misschien anders had moeten doen. Er kan een situatie zijn, weegschaal, waarin er eigenlijk geen winnaars zijn, alleen verliezers. Maar dit is ook een energie van willen winnen, kosten wat het kost. Met die zwaarde 5. Je kunt ook te maken hebben met iemand die mind games heeft gespeeld met je. Of het zijn je eigen. Ja, het is je eigen gedachte. Die op een bepaalde manier iets heeft aangetrokken. Maar met het oordeel, dit is, in je hart weet je wat je te doen staat. Er komt een soort van aha-moment, een soort van bewustwording. Waar ga ik me op focussen? Dit heeft met een nieuwe start te maken. De dingen anders doen, iets nieuws creëren. En heel vast besloten zijn, vastberaden. Waarom ligt hier die ridder van staven? De ridder van staven kan ook iemand zijn die wat roekeloos is. Wat impulsief, ongeduldig. Waarom ligt hier de ridder van staven? Die heeft te maken met een keuze, met de geliefde kaart. En het kan dus een geliefde zijn. Iemand met wie je een hele sterke emotionele band hebt. Universum, waarom ligt hier die ridder van staven? De zon. We hebben tweeling en leeuwenergie. Ja, dit is een bewustwording die er gaat plaatsvinden als het gaat om het maken van een bepaalde keuze. Maar ik zie dus ook weer
focussen op het positieve en optimistisch zijn, nieuwe ideeën krijgen, creatief zijn. En dan kom je van een plek van verwarring, een plek van onzekerheid, iets wat controle heeft of terugvallen in oude patronen, iets wat zorgt dat je niet vooruitkomt, er stagnatie is, je jezelf misschien opoffert. Je hebt ook misschien het gevoel van, ja, ik heb al genoeg tijd opgeofferd. In een situatie. Waarom ligt hier de koningin van zwaarden? Waarom ligt hier de koningin van zwaarden? Ja, en die zonkaart is de mooiste kaart uit het dek. Dus die maakt het ook de mindere kaarten, ja, als het ware goed weegschaal. We hebben weer die zwaarde 9. Zorgen maken, ergens spijt van hebben, overdenken. Nachtmerrie die maar door blijft gaan. Dingen waar je s'nachts van wakker ligt. En die misschien ook erger maakt als dat het is. Waarom ligt hier de koningin van zwaarden? De pentakels 10, het kan te maken hebben met familiesituaties. Het kan te maken hebben met je financiële zekerheid of de zekerheid en stabiliteit in het algemeen. Iets voor jezelf, een stabiele basis opbouwen, betrouwbare relaties. De pentakels 6, ja, waar er evenwichtig geven en nemen is. Het kan te maken hebben met je financiële situatie, zoals ik zei, waar je zorgen over maakt. Waarin je keuzes gaat maken of waarin er een keuze gemaakt wordt door een externe. Want die koningin van zwaarden, het kan je eigen energie zijn, dus zelf de keuzes maken. Maar het kan ook een energie zijn van een advies of een keuze die er gemaakt wordt met die geliefde kaart, waardoor je weer vooruit kan. Het is ook een kaart van gulheid, iets krijgen. Maar ook van geven en nemen en extreme in het geven en nemen. Dus waar gaat mijn gedachten naartoe? Ja, ik heb het gevoel dat het heel erg mentaal is ook. Met die zwaarde 9, die koningin van zwaarden. Waarom ligt hier de kelken 5? Waarom ligt hier de kelken 5 voor weegschaal? Schildknaap van zwaarden. Boodschap. Waarom ligt hier de kelken 5? Pentakels 3. Ja, wederzijdse waardering. Samen iets opbouwen. En dan de pentakels 2. Dit is ook het samenvoegen van meerdere talenten om iets nieuws te creëren. Dus ook een soort van samenwerking kan geleid hebben tot een teleurstelling. Of iemand heeft een soort van spel gespeeld. Was er alleen, er was een samenwerking, maar de ander deed dit vanuit een ander motief om er zelf beter van te worden. Weegschaal. Dat kan het gevoel zijn wat je hebt. Dit is een kaart van balans. Of het wikken en wegen, het afwegen van een keuze waar je voor staat. Een keuze uit twee situaties.
Je bent erover aan het denken om iets achter te laten, want het is te veel stress. Je vertrouwt de situatie misschien niet helemaal. Je hebt misschien het gevoel dat er een derde partij is. Of dat is iets waar je zorgen over maakt en je wil graag weten waar je aan toe bent. Waarom ligt hier die pentakel 6 voor weegschaal? De kelken 10, ja, happily ever after, een gelukkige relatie. Dus we hebben en de sterkaart onder op het dek. Een kaart van hoop, healing, maar ook wensvervulling. En dan de krachtkaart. En de toren. De sterkaart hebben we waterman-energie. De krachtkaart is leeuw. En de toren is schorpioen-energie. Er kan plotseling iets gebeurd zijn waardoor je twijfels hebt. En waardoor je muren omhoog hebt. En die je als het ware teruggetrokken hebt. Waar ligt jullie zwaarde 5? Waarom ligt jullie zwaarde 5? Het kan niet zijn wat je gehoord hebt of waar je zelf achter komt met die schildknaap van zwaarde. Waarom ligt jullie zwaarde 5? Dit is iets waar je zorgen over maakt en waar je echt helderheid over wil krijgen. En ik zie dat die helderheid er ook gaat komen. We hebben de pentakel 7. Ja, voordat je ergens nog meer in gaat investeren, wil je weten waar je aan toe bent. Ja, je vertrouwt iets niet. En dit kan te maken hebben met ook iemand die bijvoorbeeld meer krijgt van de opbrengst als een ander. Of iemand die iets achterhoudt wat met financiën te maken heeft. Maar ik zie hier ook ook wat jaloezie, maar ook stiekem. Iets wat stiekem gebeurt achter de rug om. Of waar je dat gevoel van hebt. Je twijfelt aan iemands toewijding. En het kan ook iemand zijn, als het dus iemand is in een relatie. Iemand met een andere achtergrond of een andere religie. Iemand met een leeftijdsverschil. Ik heb het gevoel dat deze persoon iets jonger is. Het kan ook iemand zijn die bepaalde grenzen overgaat. Maar ik zie dus echt een keuze maken. Of in ieder geval helderheid krijgen en jezelf bevrijden uit een situatie van onduidelijkheid, onwetendheid. In plaats van inderdaad erover in je hoofd te zitten, zie ik dat er een soort van communicatie moet gaan plaatsvinden. Ja, en dan gaat die communicatie plaatsvinden met de schildknaap van zwaarden. En op basis daarvan ga je dus een soort van keuze maken. Maar dan komt datgene wat er gebeurt, en het kan een teleurstelling zijn of in iemand of in jezelf
Ja, een bepaalde mindset. Daar gaat verandering in komen. En het is een positieve verandering, hoe dan ook, met het Rad van Fortuin. Op financieel gebied, als je het op dit moment moeilijk hebt en je hebt te maken gehad met een verlies, dit gaat terugkomen. Ja, dit gaat naar je terugkomen, weegschaal. Dus. En het kan ook met instanties te maken hebben. Iets wat achtergehouden is, wat nog terugkomt, waar een beslissing over genomen wordt. Maar daar komt helderheid, daar komt duidelijkheid en daar gaat ja, een knoop doorgehakt worden. Dus dat is wat ik zie voor jullie. Als het resoneert, geef de video een like. Abonneer je op mijn kanaal mocht je het leuk vinden. En weegschaal, ik wens jullie nog een hele mooie maand september toe en tot de volgende keer. Dag!